Ja, in het begin dacht ik van ja, daar scheelt het meest en daar scheelt het meest van mij. En dat is hartstikke mooi, maar op het moment is het van ja, de held van IFK's scheelt met mijn spul. En misschien wel meer en het 10, 11 van de SK's scheelt met mijn spul. Dus het wordt eigenlijk al ja, gewonnen. Toen ik 14 was, toen bouwde ik al hakken voor de buren en hier later de garages voor mensen. En dan ben ik uiteindelijk van mezelf begonnen. Ik weet het niet, dat is gewoon, misschien ook wel omdat ik ermee opgegroeid ben. Dus hij zit ik altijd hout. En ja, dan zit ik een heel houtwerk op mijn scootje. Het is eigenlijk naar de bouwvak begint het al, want dan ben een hele bult die hebben skiën. Nou, dan was Zielen in december. En dan in oktober brengen ze al het spul voor onderhoud. En dan komt mijn spul en ik weer reparatiespul. Nou, dit is het soort van makken. En die hebben we repareerd, want hier skiën tijdens de IFK's. Nou, dan hebben we hier latjes in zetten. Nou, dan moet hem helemaal opskeren en lakje. Nou, als we dan klaar zijn met houtwerk en het is repareerd of nij maken, dan stalen we hier alles voor de hele winter. En dan is het van mij dit weer op. Nou, ik heb wel eens inderdaad, dan hebben ze op een gegeven moment een ieren wat, ze die mes zelf lakt. En dan, nou ja, dan kun je die lekker zout loeken en hij is net goed scheren. En dan heb je er een hele extra werk van. Omdat ze dan zelf mee op prut staan.